De politie erkent fouten in aanloop naar de schietpartij in Waalwijk. Zo was de politie gewaarschuwd dat de verdachte een vuurwapen had, maar deed niets. En verder het nieuws vandaag. Minister Kamp wil meer gas uit de Noordzee. En Haagse hakbal gaat de wereld over. Goedenavond. De zaak van de doodgeschoten verpleegkundige Linda van der Giezen krijgt een opmerkelijk vervolg. Het slachtoffer had 8 dagen voor haar dood aangifte gedaan van bedreiging door de verdachte, haar ex. Later waarschuwde ze de politie dat hij mogelijk een vuurwapen had. Maar de politie deed niets met die informatie. En dat is, zo erkent de politie ruiterlijk, een tragische inschattingsfout. Op dat moment is de urgentie om op te treden, gelet op de informatie, onvoldoende ingeschat en niet uitgevoerd. Achteraf kunnen we dit vaststellen en dat is bijzonder spijtig. Waarom dit alles zo gelopen is, wordt met grote urgentie, dat kan ik u verzekeren, tot op de bodem uitgezocht. We gaan naar verslaggever Edwin van den Berg in Oosterhout. Edwin, wat is er misgegaan? Het begint op 30 juli toen de vrouw aangifte deed tegen haar ex-vriend. En de politie direct verzuimt eigenlijk in de dagen daarna om naar het verleden van de man te kijken. Dan was namelijk direct opgevallen dat er vaker aangifte tegen hem is gedaan. Sinds 2013 zeker 4 keer door andere ex-vriendinnen van hem. En dan was ook gezien dat hij een strafblad heeft waar onder meer geweld op staat. En nu we de afloop weten in Waalwijk kan de politie hier dus eigenlijk niet anders dan snel en ruiterlijk toegeven dat het risico inderdaad is onderschat, verkeerd is ingeschat. En dat, zeker toen de vrouw ook nog eens meldde dat haar ex mogelijk een vuurwapen had, er echt sneller op getreden had moeten worden. Als Linda van der Giezen maandag wordt neergeschoten op de parkeerplaats van het ziekenhuis waar ze werkt, heeft ze 3 keer contact gehad met de politie. De eerste keer op 30 juli doet ze aangifte van bedreiging. Op 2 en 8 augustus laat ze de politie weten dat haar ex mogelijk een vuurwapen heeft. De politie onderzoekt dat, maar heeft op het moment van haar dood nog geen contact gehad met de ex. Achteraf gezien heb ik zojuist gezegd dat het ons ongelooflijk spijt dat die urgentie er op dat moment onvoldoende is geweest. Was die er wel geweest, dan hadden wij in ieder geval een poging kunnen wagen om te kijken of we dat wapen aan zouden kunnen treffen. En of je het dan aantreft, dat is vers 2. Maar dan hadden we dat in ieder geval kunnen pogen. Dat is nu achterwege gebleven en dat is heel spijtig. Het Openbaar Ministerie geeft toe dat de informatie over het wapen niet goed is beoordeeld. Mevrouw heeft het van horen zeggen. Dan nog kan je besluiten om naar binnen te gaan. Op basis van vage informatie. Achteraf gezien, en daar zijn we het volstrekt over eens, had dat gemoeten, want dan was dit niet gebeurd. Ja, Edwin, dit is dan 1 geval, maar het gaat wel vaker mis hè, met die aangiftes. Ja, het gaat wel vaker mis bij het beoordelen van dit soort meldingen. Bedreiging, huiselijk geweld. Maar eerlijk gezegd is het voor de politie ook niet altijd even gemakkelijk om de situatie, ook in dit geval, juist en vooral snel in te schatten. Want het gaat in dit geval bijvoorbeeld om een complexe relatie tussen man en vrouw. De man heeft bijvoorbeeld eerder ook aangifte gedaan tegen haar en daarbij komt dat er op dit moment ook geen duidelijk protocol ligt voor de politie. Met duidelijke richtlijnen voor agenten hoe te handelen bij dit soort meldingen. En dat zou wel helpen, bepleit de stichting Zijweg. Een stichting die opkomt voor de belangen van slachtoffers van huiselijk geweld. De diender, zo noemen ze zichzelf, die je aan het bureau treft, is niet altijd doordrongen van de ernst van die situatie. En kan daar geen goede inschatting van maken. Dat is misschien ook niet makkelijk, maar daar zou toch veel meer aandacht voor moeten zijn. Wij krijgen zoveel klachten van vrouwen. Er wordt geen aangifte opgenomen, het wordt niet serieus genomen. Er zou 1 landelijk protocol moeten komen. En ik vind dat we nu in een situatie zijn terechtgekomen dat de landelijke politiek in moet grijpen.
De agenten van het korps hier, Zeeland, West-Brabant, zijn ontdaan nu het risico verkeerd is ingeschat en ook zij de afloop kennen. En ze beseffen dat als er anders was gereageerd, het de afgelopen dagen in Waalwijk zeer waarschijnlijk anders was gelopen. De korpsleiding intussen die zegt dat met alles wat er nu op tafel ligt, het vrijwel zeker nodig is om binnenkort de familie van het slachtoffer, Linda van der Giezen, excuses te maken. Edwin van den Berg, dankjewel. Omdat we minder gas uit Groningen kunnen halen, moeten we maar meer in de Noordzee gaan zoeken. Vanmorgen kwam VVD-minister Kamp met dat voorstel. Maar de vraag is of hij er steun voor krijgt vanuit de Tweede Kamer. Want daar vindt lang niet iedereen dat een goed plan. Eerst maar eens de minister, voor wie dat Noordzeegas een uitkomst is. Ik zou niet weten waarom we gas wat we in eigen land beschikbaar hebben, waar verder niemand last van heeft, omdat we het op de Noordzee winnen, wat we al jaren doen, wat we ook heel veilig kunnen doen. Ik zou niet weten waarom we daar niet mee door zouden gaan. Waarom zouden we het gas wat we zelf hebben op de zee, waarom zouden we dat niet gebruiken en waarom zouden we ons afhankelijk maken van andere landen? Ja, minister Kamp wil dus veel meer gas uit de Noordzee halen. En daarom wil hij gasbedrijven financieel tegemoetkomen om ze zover te krijgen dat ze dat gas ook echt gaan winnen. Voor een deel halen we ons gas al uit de Noordzee, uit zo'n 150 velden. Maar er zijn nog meer dan 75 velden waaruit nog niet wordt gewonnen, omdat het te duur is. In totaal zit er nog bijna 300 miljard kuub gas in de bodem van de Noordzee. En dat is genoeg om Nederland 7 jaar van gas te voorzien. Hier, diep onder zee, zijn er tientallen kleine aardgasvelden te vinden, waar energie in zit voor honderdduizenden huishoudens. Het gas komt uit de grond. Via het platform gaat het door de pijpleiding naar Den Helder, in de pijpleiding van de GasUnie, en dan gaat het zo naar je gasfornuis. Die kleine gasvelden liggen zo'n 4 kilometer onder de zeebodem. Het is dan ook niet gemakkelijk om ze te vinden. En als ze gevonden zijn, kost het miljoenen om het gas uit de grond te halen. Is het nou veel makkelijker om dit op land te doen? Jazeker, alles hier moet hier met boten naartoe en de platforms ook die de boring uitvoeren, de boorplatformen die moeten erheen gesleept worden, zijn veel groter, zijn duurder. Toch is er de afgelopen jaren al veel geboord naar gas in de Noordzee. De meeste pijpleidingen onder de grond liggen er dan ook al, maar niet meer voor lang. Die pijpleidingen en die platforms die laten we liggen tot zolang ze nog rendabel zijn om te gebruiken. En op het moment dat we klaar zijn, dan halen we die platforms weg. Dus bedrijven moeten nu gebruik maken van de buizen, anders worden ze weggehaald. Dus er moet eigenlijk iets gebeuren nu? Het is tijd om op tijd dat te doen, want als bedrijven gaan beslissen om het weg te halen, ja, dan ben je verder van huis, want dan is het niet zo 1, 2, 3 weer terug aangelegd. Met extra geld van minister Kamp hopen ze hun zoektocht voor te zetten. Ja, de minister wil het, maar mag het ook? Van met name de Tweede Kamer, want die moet zo'n plan wel goedkeuren. Daar is nogal wat verzet. En het belangrijkste is dat de Partij van de Arbeid ook niets ziet in het plan van Kamp. Die wil juist liever duurzame energie en niet nog meer fossiele brandstoffen. Er is echt op dit moment voldoende gas in Nederland. Als er niet voldoende gas zou zijn, dan zouden die bedrijven dat ook wat mij betreft gewoon uit de Noordzee kunnen halen. Daar heb ik geen enkel probleem mee. Alleen wat ik wel zeg, dit wil de Partij van de Arbeid niet. Dat is het punt waar minister Kamp deze bedrijven nu extra subsidie wil geven, douceurtjes wil geven, ze hoeven hun installaties niet op te ruimen, om die winning wat rendabeler te maken. Daarvan zeg ik, dat gaan we niet doen. En ook de meeste oppositiepartijen zijn kritisch over de plannen van minister Kamp. Omroep Poont had een filmpje van een date van voormalig burgemeester Onno Hoes van Maastricht niet mogen uitzenden. Dat heeft de rechtbank in Amsterdam bepaald in een voorlopig vonnis. Hoes had vorig jaar een ontmoeting met een jonge man die daar stiekem opnames van maakte. Na uitzending daarvan kwam de positie van Hoes onder druk te staan. Het werd Hoes door sommigen in de Maastrichtse politiek kwalijk genomen dat hij tijdens de ontmoeting met de jonge man seksueel getinte opmerkingen maakte en zich wat laatdunkend uitliet over de plaatselijke politiek. De gemeenteraad had hem al eens eerder op de vingers getikt. Onder druk van de kritiek stapte Hoes uiteindelijk op, maar met het vaste voornemen de handelwijze van Pound aan de kaak te stellen. Hier is uitdrukkelijk het privédomein, zoals we dat netjes juridisch noemen, dat is onbeschaamd aangetast. De rechter geeft hem nu gelijk. En publieke figuren moeten zich ook meer laten welgevallen dan een gewone burger. Zeker een publieke figuur die het debat over zichzelf ook enigszins heeft aangezwengeld. Maar, zegt de rechtbank, dat betekent niet dat je als burgemeester helemaal vogelvrij bent.
Pound mag de beelden niet meer uitzenden. Maar volgens Hoes is het filmpje dan nog altijd makkelijk met bijvoorbeeld Yahoo of Google te vinden op internet. Ook daar sprak hij de omroep op aan en ook daarin gaf de rechtbank hem gelijk. De rechtbank heeft bepaald dat Pownet de exploitanten van twee zoekmachines moet aanschrijven om hen te verzoeken ervoor te zorgen dat die beelden niet meer via die zoekmachine op internet te vinden zijn. Met de woorden Onno Hoes Video is het filmpje inderdaad binnen 5 seconden te vinden via Google. De zoekmachine zou in de geest van de gerechtelijke uitspraak dat onmogelijk kunnen maken, maar laat weten dat alleen te zullen doen wanneer er hele specifieke URL's, hele specifieke links zijn opgegeven. Een algemeen verzoek om het filmpje van Onno Hoes te verwijderen, daarop zal niet worden gereageerd. Bovendien, als iemand na eventuele verwijdering het filmpje opnieuw zou uploaden met dan automatisch een nieuwe URL, een nieuwe link, dan zal Google daar niet tegen optreden. Het gaat wat Google betreft daarbij om de vrijheid van internet. Dus Onno Hoes heeft wel een overwinning geboekt, maar het is maar de vraag wat hij daar in de praktijk mee is opgeschoten. Rebellen in Syrië beschuldigen het regime van president Assad van het gebruik van napalm. De troepen van Assad zouden dat hebben gebruikt bij een bombardement gisteren op een buitenwijk van de hoofdstad Damascus. De beelden komen van een lokale hulporganisatie. Die organisatie zegt dat er 20 brandende vaten op de wijk zijn gegooid. En in Syrië is een Nederlandse jihadist gedood. Het zou gaan om Abu Mohammed al-Hollandi uit Arnhem. Hij riep in september in een videoboodschap op om een stevige daad tegen de Nederlandse overheid te verrichten. De man had zich aangesloten bij de Syrische tak van Al-Qaeda die tegen Islamitische Staat vecht. En een enorme ontploffing in China vanavond in de havenstad Tianjin, ten zuidoosten van Peking. Na de klap brak er brand uit. Een lading explosieven in een containeropslag zou zijn ontploft. Volgens lokale media zouden honderden mensen in ziekenhuizen worden behandeld met brandwonden. De Chinese munt is vandaag verder in waarde gedaald. De yuan is in een paar dagen tijd al een paar procent goedkoper geworden. China hoopt zo de economische groei aan te jagen. Een goedkopere munt moet tot meer export leiden. In Suriname is Desi Bouterse opnieuw geïnstalleerd als president. De parlementsvoorzitter hing hem de sjerp om en riep hem op om toe te zien op een transparante en effectieve overheid. Er waren veel hoogwaardigheidsbekleders aanwezig uit de hele regio, maar ook de Nederlandse ambassadeur was er dit keer bij. Bij de eerste inauguratie van Bouterse was de ambassadeur niet uitgenodigd, maar inmiddels zijn de betrekkingen tussen Nederland en Suriname verbeterd. Waar vluchtelingen zijn, zijn vaak mensensmokkelaars. De Franse politie heeft een bende van die mensensmokkelaars opgepakt in Calais. Ze zouden vluchtelingen hebben geholpen op vrachtwagens door de kanaaltunnel naar Groot-Brittannië te komen. Met medewerking van de chauffeurs. No, no. Het is een dagelijks kat-en-muisspel. Vluchtelingen proberen op vrachtwagens mee te komen die de tunnel ingaan. Nu blijkt dat er chauffeurs zijn die tegen betaling meewerken. Dat is opmerkelijk. Tot nu toe klaagden truckers en vervoersbedrijven dat ze het slachtoffer waren van vluchtelingen die probeerden als verstekeling mee te rijden. De bende smokkelaars zou vluchtelingen helpen voor zo'n 7000 euro per overtocht. De politie volgde ze een tijd lang. Het zou sinds begin dit jaar al gaan om zo'n 100 transporten. Er zijn 6 mensen gearresteerd, zowel Albanese als bewoners van de kustregio. Volgens brancheorganisatie Transport en Logistiek Nederland zijn er geen Nederlandse chauffeurs bij de smokkel betrokken. Ja, voor die mensensmokkelaars is er goed geld te verdienen in Calais. Iedere nacht proberen vluchtelingen om naar Engeland te komen. Tunnelbeheerder Eurotunnel zegt dat er begin dit jaar nog 600 migranten in Calais waren en dat het er inmiddels 3 tot 5000 zijn. Dit is het begin van wat migranten zien als het Engelse paradijs, de Eurotunnel. Maar liefst 400 treinen rijden hier per dag tussen Engeland en Frankrijk. De tunnels zijn het meest beveiligde gebied van Calais. Slechts 1 immigrant schopte tot hier. De bewaking is immens. Hekken zijn tot 4 meter hoog. We don't talk about the detail of the security because obviously that makes it too easy to get around. How many did you invest? So far this year, in the first 6 months, we've invested 13 million euros just in securing this site. Eurotunnel laat chauffeurs vrijwillig hun vrachtwagen controleren op illegale.
Daarna volgt nog een controle door de Franse douane en ook nog een van de Engelsen. Oké. Nederlandse politici willen de situatie met eigen ogen zien. Een excursie kun je het niet noemen, daar doe je het probleemmeter niet. Maar een oplossing ligt niet voor de hand. De Franse autoriteit is gewoon laks in de uitvoering van hun eigen vreemdelingenwetgeving. Dat betekent dat ze mensen moeten oppakken en dan moeten uitzetten. Het zijn illegale migranten en ze laten het gewoon toe dat deze mensen hier zijn. Maar het toont ook weer aan dat het huidige asielmigratiesysteem in Europa onhoudbaar is. Daarom heb ik niet voor niks een paar maanden geleden een plan geïntroduceerd. Investeren in veilige opvang in de derde landen, waarmee het asielmigratiesysteem uit de lucht kan halen. Want het bewerkstelligt alleen maar illegale migratie. Streng te zijn aan die grenzen en te kijken wie heeft er echt hulp en steun nodig. Is het anders terug? En? Is het anders terug? En anders is het terug, hoe hard dat misschien ook klinkt. En ik vind dat het echt nu tijd is dat de topregeringsleiders zoals Mark Rutte, David Cameron, François Hollande om de tafel gaan zitten. Want dit is een probleem, maar het is op meerdere plaatsen in Europa. En zij moeten met elkaar één gezamenlijke Europese oplossing maken. Een Europees antwoord op de onmacht in Calais. Maar voordat in Europa de neuzen dezelfde kant op staan, zijn we maanden verder. Het maakt de migranten niet uit. Zij blijven de gok wagen. Komend weekend herdenkt ook Azië het einde van de Tweede Wereldoorlog en de capitulatie van Japan 70 jaar geleden. Voor de rest van de wereld betekende dat het begin van een nieuwe toekomst. Maar in Indonesië was de strijd nog niet afgelopen. Japan was eindelijk weg en nu wilden ze zich losmaken van Nederland. En dat betekende een nieuwe oorlog, de onafhankelijkheidsoorlog, die ze in Indonesië herdenken door het gevecht tegen de Nederlanders na te doen. Zelfs de kleinste Indonesische schoolkinderen leren alles over de revolutie en over de bevrijding van het Hollandse juk. Bijna niemand heeft het hier over de Japanners. Die waren maar een aanloop naar wat echt belangrijk is. Twee dagen na de Japanse capitulatie, op 17 augustus, zal het tweetal Soekarno en Mohammed Hatta Indonesië onafhankelijk verklaren. Menyatakan kemerdekaan Indonesia. Niemand was hier echt op voorbereid. Het ging te snel. Japan capituleerde en de geallieerden waren er nog niet. Voor de Indonesische leiders was dit het moment om in te grijpen. Ze pakten een stuk papier en schreven daar een verklaring op. En dat was het. Indonesië was onafhankelijk. Maar ook de Nederlanders waren er nog niet klaar voor. Die zouden zich nog 4 volle jaren verzetten in een bittere oorlog. Ruim 2000 soldaten van het Nederlandse... Het Nederlandse leger kwam om de oude orde te herstellen. Maar Indonesië wilde geen kolonie meer zijn. De Indonesiërs grepen de wapens en dat was het begin van de revolutie. En dat is wat ze in Indonesië herdenken als je het hebt over 1945. Zelfs na 70 jaar doen ze nog of die revolutie gisteren heeft plaatsgevonden. En zo hoort het ook, vinden de oud geworden veteranen. Velen vergeten. Vergeten dat we gestreden hebben om dit alles gewonnen te hebben. Hebben we gestreden. Het is niet gratis gekregen. De vrijheid was niet gratis gekregen. Ook veel jonge mensen doen eraan mee. Waarom? Because when you see the war, even though it's just a reenactment, it feels like you are in a war. Like it's so exciting. Het is spannend, maar dat is niet alles. I think by doing this is to bring up those long gone nationalism so that we can do something for our country in the future. De liefde voor het vaderland zit diep. Zeker bij deze Indonesiërs. En zaterdag is het 15 augustus, de officiële datum van het einde van de oorlog in Azië. In Den Haag, bij het Indië-monument, is dan de jaarlijkse herdenking. En dan gaan we naar een bijzonder doelpunt uit de Eredivisie dat de hele wereld overgaat. Van de keeper van ADO Den Haag, de maker van wat sommigen nu al het mooiste doelpunt noemen in de Eredivisie van dit seizoen. Daar is hij, de doelman van ADO Den Haag, sinds gisteren ineens wereldnieuws. En natuurlijk, applaus klinkt er vanaf de tribunes, waar ook de pers verzameld is, want iedereen wil het verhaal optekenen. Ja, dat hij wat kan met de bal, dat is wel duidelijk. Maar dit? Onvoorstelbaar! De beelden gingen meteen de wereld over, vooral natuurlijk dankzij social media. So you spend hours on Twitter after the game. I spent too many hours also. I tried to go to bed, but there were so many feedbacks and great comments and...
Yeah, it was a hilarious night yesterday. I laughed a lot and something I will never forget. Vandaag vat hij het samen in deze tweet. Een wereldgoal dus. Alle grote internationale sportsites pikken het nieuws op. Hansen is hot en geniet van zijn moment of fame. For me, it came quite naturally to do it this way. The ball was coming in that height and I tried to flick it towards the goal and then I hit it really good. So it was people say it was luck, I don't think. Een vriend in Denemarken zag het pas later op tv en belde Hansen vol ongeloof op. He didn't really say anything. He just put the phone down to the speaker in the television and he was going crazy in Danish and I was laughing a lot about it. Det er Martin Hansen. Han scorer. Det er helt vildt. Martin Hansen har udlignet. Målmanden for Ado Den Haag. 4 minutter ind i overtiden. Det er fuldstændig sindssygt det her. Det havde jeg aldrig nogensinde troet jeg skulle se. Målmanden går med på ham. Martin Hansen og dirigerer bolden i kassen. People say I'm world famous now for this goal and yeah, I'm enjoying it and I'm claiming everything as I said to everyone else. It's my goal and I'm so happy with it. Ja, en dan nog een beeld uit Nederland dat de hele wereld is overgegaan. Een bijzondere foto die de Nederlandse fotograaf Albert Dros afgelopen weekend maakte op de Veluwe. Ja, Peter Kuipers-Munnik, wat is er nou zo bijzonder aan deze foto? Nou, het eigenlijk meest bijzondere is dat er drie dingen in één te zien zijn. Ten eerste is hier deze horizontale streep, dat is het weerstation ISS. Dat zo af en toe te zien is vanuit Nederland. Ten tweede zien we hier natuurlijk de Melkweg heel mooi liggen. Maar in de derde plaats, en dat is eigenlijk niet zo goed te zien, daarom heb ik een kleine inzoom gemaakt. Zijn deze strepen, dat zijn vallende sterren van de Perseïden. Die zijn op zich elk jaar te zien, zo rond 10, 15 augustus. Dit jaar zijn ze extra mooi omdat het nieuwe maan is. Dan is er weinig licht en dan kun je die vallende sterren, wat eigenlijk geen sterren zijn, maar verbrandend sterrenstof in de atmosfeer, die kun je dan heel erg mooi zien. Ja, en die waren in die foto dus alle drie te zien tegelijk. Ja, en denk je dat er vanavond nog iets te zien is van die vallende sterren? Ik denk het wel. Vanavond is ook het hoogtepunt van die Perseïde. Morgenavond overigens ook nog. Na 11 uur zou dat dan te zien moeten zijn bij een heldere hemel. En dat ziet er redelijk goed uit, althans voor het zuiden, het midden van het land. Misschien in het zuidwesten wat wolkenvelden, hoge bewolking, die kunnen het zicht wat belemmeren. Maar vooral in het noorden van het land ziet het er niet zo heel goed uit. Er ligt op dit moment wat bewolking en de kans is ook vrij groot dat die bewolking daar nog een tijdje blijft hangen. Goed, die bewolking die dus op sommige plaatsen die sterren, vallende sterren, een klein beetje het zicht benemen, die komen van dit front dat over het oosten van Scandinavië ligt en ook nog een beetje boven ons land. En dat is een afscheiding tussen hoge druk hier boven de Noordzee en een gebied dat zich de komende 24 uur gaat ontwikkelen als een lage drukgebied boven de Golf van Biscayen. Dat zien we hier gebeuren. Dat betekent dat het flink gaat onweren en regenen. Heel veel bewolking in het westen van Frankrijk, maar ook in het zuiden van Engeland, waar flink wat onweer gaat vallen. En ook morgenavond krijgen we daar waarschijnlijk in Nederland mee te maken. Ja, dat is echt een heel contrast met het noorden van Europa. In Scandinavië is het echt prachtig zomerweer met temperaturen zo tussen de 20 en de 3, 24 graden. Met heel veel zon. Ja, schitterend mooi. Als u daar zit, dan valt u met de neus in de boter. Goed, laten we heel eventjes naar Nederland toe gaan. Met zoals gezegd in het zuiden en het oosten een vrij heldere nacht. Prima temperaturen ook om vannacht in het donker in een weiland te gaan liggen om naar die vallende sterren te kijken. Met zo'n 15 tot 17 graden namelijk. Wat meer bewolking dus in het noorden en het westen van het land. Morgen dan begint de dag in het midden en het noorden met vrij veel zon. De temperatuur die stijgt flink. De luchtvochtigheid is ook heel erg hoog. En dat betekent dat het echt een broeierige, klamme, zweterige dag wordt. Met temperaturen in het zuiden en zuidoosten tot boven de 30 graden op sommige plaatsen. In het noorden van het land wordt het zo'n 6, 27 graden. Helemaal aan het eind van de dag, of eigenlijk pas aan het begin van de avond, dan krijgen we te maken met onweersbuien. Het eerst in het zuidwesten. Die zouden wel eens flink kunnen uitpakken met plaatselijk wateroverlast, hagel en ook zware windstoten. En die zouden misschien morgen aan het eind van de avond ook over de rest van het land heen kunnen gaan trekken. Goed, dan hebben we de vrijdag. Dat is ook nog zo'n klamme dag met temperaturen van zo'n 6, 27 graden. Daarna wordt het een stuk frisser, maar het blijft echt mooi zomerweer. En tot zover het NOS-journaal met als belangrijkste nieuws. De politie erkent fouten in de aanloop van de schietpartij in Waalwijk. Zo wist de politie dat de verdachte een vuurwapen had, maar ze deden niets met die informatie.
En in Nieuwsuur aandacht voor nieuwe banen voor mensen met een beperking. Volgens staatssecretaris Kleinsma zijn het er 10.000, maar critici beschuldigen haar van creatief boekhouden. Dat is om 10 uur op NPO 2. Ik wens je nog een heel mooie avond.